komen. Dus ik ben net als een oude motor, weet je. Maar als het meteen zo is van... Ik hou ervan om oraal te geven. Weer was laat. Oh, absoluut. Niet? Nee. Vind je het vies? Nee, ik vind het niet vies, maar ik vind het ook niet leuk. Nee. Oh my god. Ja, want deze is mooi voor jou. Nee hoor, want dit is de stelling. Oh. Bij mij blijft die uit. Bij mij ook. Nee, ik vind het wel leuk als je ervan kan genieten. Ik vind het wel opwindend. Of als je het tegelijk doet, dan heb je daar ook nog wat aan. Nee, dan word ik zo afgeleid. Heb jij veel voorspel nodig? Oh, absoluut. Ik hou er wel van. Dat opbouwen. Misschien heeft het met de leeftijd te maken. Maar ik heb ook voorspel nodig. Om in het ritme te komen. Dus ik ben net als een oude motor, weet je. Het is anders met vrouwenseks. Dat is net hoe je dat bekijkt, maar in die zin, ik heb niet veel voorspel nodig. Het kan allemaal wel gewoon... Meteen? Ja, als iemand gewoon goed kan zoenen eigenlijk al, dan is dat voor mij al wel gewoon... Je moet eerst eventjes een beetje zo... Als hij dan op gang is, dan is het oké. Nee. Ik ga er gewoon meteen op. Maar als het meteen zo is van... dat vind ik het nadeel van jonge vriendinnen. Ben jij een gever of een nemer? Ik ben een nemer. Ja, fair enough. Ja. Ja, beide. Ik ook beide. Moet wel een beetje in harmonie blijven. Ja, vind ik wel. Wat precies in seks? Ja. Nemen. Ja, toch? Nou, ik denk dat ik meer geef dan... Dan neem. En aan het eind helemaal natuurlijk. Lijkt me het meest logische ook. Ja, of jij hebt zo'n dildo strap. Wat is voor jou de sweet spot? Ja, mijn nek vind ik altijd wel heel gevoelig. Nee, ja, oh ja, en weet je, bij mijn buik dan waar het zeg maar een beetje zo loopt. Mm-hmm. Dat vind ik ook wel. Ja. Het is hetzelfde als een vrouw een G-spot heeft. Ja. Maar. Hebben jullie toch in die anus toch ook een dergelijke? Ja, maar dat vind ik niet echt bijzonder of zo. Niet ontdekt? Ja, maar niet bijzonder. Ja. Had hij wel de goede plek? Ja, dat had hij wel. Mijn clitoris. Heb je geen G-spot? Nog niet gevonden. Oké. Okay. Ja, zuigzoenen is heel leuker. De sweet spot ken ik niet, maar de G-spot wel. De G-spot. G-spot, ja. Dat is altijd wel lekker voor de vrouw. Zo goed nat van. Nou ja, raar, maar bij mijn oren. Ja, zegt. Maar mijn oren zijn echt super gevoelig. Dus dat vind ik eigenlijk wel nice. Hier zo gewoon bij mijn nek. En ja, verder tussen je benen. Koptelefoon. Hoe ziet voor jou het ideale voorspel eruit? Nou ja. Nee, koptelefoon. Voorspel heb je het over, hoor. Koptelefoon. Weet je het zeker? Koptelefoon. Dit gaat heel gedetailleerd worden. Mag ik de koptelefoon? Ik weet niet of je er bewust van bent, maar voorspel is gewoon alles wat er voor de penetratie plaatsvindt, hoor. Dus ja, mij voor... niet gezien. Een procent van mijn inkomen gaat naar Amazon om lingerie setjes te kopen. Uiteraard zoenen, een beetje te spelen en zo, een beetje bondage, een beetje dit. Wat jij leuk vindt hoor, maakt niet uit. Aan mijn tepels zuigen, in mijn nek zoenen. Misschien Henkie Panky als je dat leuk vindt. Zuigzoenen in mijn nek vind ik heerlijk. I love eating pussy, sowieso. Likken en... Nee, YOLO. Ja, likken en pijpen gewoon. Je vindt het ongemakkelijk om die woorden te zeggen. Ja. Ja. Het neukgedeelte en zo, give me a moment, oké? Dus het wordt een beetje, een paar keer een beetje even coitus interruptus. Dat jij misschien denkt, ga door. Maar ik heb even tijd nodig. Maar dan, I can keep it. Wat ik heel erg belangrijk vind, is dat het lief is. Het mag soms ook wel iets. Ik bedoel, ik ben heus niet zo'n soort van... Het hoeft niet helemaal Nee, maar ik vind het wel
Ik vind, wat ik ook belangrijk vind, en dat is voor mij ook onderdeel van een voorspel, is dat iemand lekker ruikt. Mm-hmm. En ja, dat is heel dat belangrijk. Dat is echt heel erg belangrijk, ja, want daar word ik zo bloedgeïrriteerd van. Als iemand dus niet lekker ruikt, wordt gewoon kwaad. Daar word ik gewoon echt pissig van. En dan heb ik het voor mij niet meer. Heb je ooit wel eens een bedpartner gehad die er niks van bakte? Oh ja hoor. Ja? Ja, dat denk ik wel. Ik ook. Helaas. Nou, wat doe je dan? Wachten totdat het voorbij is. Ja, dat heb ik wel meerdere keren meegemaakt. Maar wat was er dan zo slecht? Ja, gewoon of te snel klaarkomen of... Dat het nooit gaat. Nee. Altijd pro's. Altijd... Pro's under the sheet. Ja, altijd was het toch goed gelukt. Ja, mooi. Ja, dat er geen voorspel was of weet ik het, meteen in slaap vallen, bah. Ja, dat heb ik ook wel eens gehad, ja. Genoeg, ik heb genoeg gehad die er niks van bakt, maar vroeger bakte ik er zelf ook niks van, weet je. Dus ja, hey, I can't blame nobody. Ja, want je, iedereen moet leren, toch? Ja, toch, iedereen moet het leren. Misschien ben jij wel die guy waarvan ze het gaat leren, weet je. Ja. Ja, kan ook. Ja, als je niks ervan bakt, ja, hey, kunnen gewoon praten, toch? Ja, je kan elkaar leren, toch? Ik kan gewoon praten, dat is ook heel belangrijk tijdens de seks, praten. Ja, dit is een hele leuke. Echt heel leuk. Slikken of spugen? Ik spuug eruit. Ja, ja, bekijk maar. Ja, ik heb het wel eens gedaan. Eigenlijk vind ik dat zo ranzig. Ja. I guess slikken, hè, want ja, als je die poenie eet, dan ga je niet elke keer... Ja, daarom. Gotta swallow the juices. Nee, ja, nee, ik spuug het gewoon. We hebben iemand zijn buik weer uitgegaan. Ja, ja, bekijk maar. Nou, ik hou er wel van als de chick slikt, hè. Ja, ook. La la la, oh, te laat. I know. Ja, gewoon doorslikken. Ja. Ja. Spitters are quitters. Je mag zo meteen samen binnen 20 seconden zoveel mogelijk synoniemen voor het woord seks opnoemen. En dan gaat de timer af en dan is het klaar. 3, 2, 1. Wippen, neuken, vrijen, speciaal knuffelen, droogneuken, beffen, likken, spuiten. Je doet het weer verkeerd. Je moet andere woorden voor seks, je moet niet seks geven. Dat doe je toch met seks? Nee, neuken, vrijen, speciaal knuffelen, droogneuken. Knuffelen, ja. Ja. Gaan jullie ons luiken op spuiten en slikken, journaal? We zijn wel begonnen. Of site. Zijn we al begonnen? Oh, like, abonneer en ja, volg. Waar? Ja, daarboven. Van die kant, die kant, die kant, die kant. Daar, daar.